Joet is het parcours nog voor de auto's, maar morgen zullen hier, like als vrienden hier, weer een paar duizend sportievelingen kuieren of draven. Deelnemers van Loop Leeuwarden kunnen 5, 10 of 21 kilometer hut draven of verschillende afstanden kuieren. Joet konden ze de startnummers ophellen of nog inschreeuwen. Er wordt morgen meer waver zijn, maar zwierenrein en tongerbuien. Vooral voor de wandelaars die langer onderweg zijn, hebben we schuilplaatsen georganiseerd. Dus er zijn schuilplaatsmogelijkheden. We volgen het weer, heel nauwgezet. Elk minuut bij wijze van spreken is het te volgen op het ledscherm wat we hebben. En we hebben, als het heel erg uit de hand zou lopen, is er zelfs vervoer geregeld voor de deelnemers om op te vangen. Deelnemers binnen hoe het generaal goed daar op het evenement en hoe het waar zitten ze net bot in. Nou, ik had wel lekker weer wel lekker gevonden eigenlijk. Ja, nee, we gaan lekker verfrissend. Dus vorig jaar moesten ze sproeiers neerzetten om de mensen af te koelen. Nu krijgen we het gratis eigenlijk. Dus is er veel net doorheen? Nee, eigenlijk niet. Nee, het is wel lekker eigenlijk. Ik denk dat het wel lekker verkoelend is. En het wordt wel 17 graden, dus dat is wel een goede temperatuur denk ik. Ik dacht dat het 24 graden was. Nee, het gaat door zandje en let op een beetje echt dikke vette tongerbuien. Oh, leuk. Ja, een beetje actieonderwijs. Het is nooit verkeerd. Ik hoop dat er nog wat publiek oploopt, ondanks de dagen. Ja. Moet ik gewoon terugzetten? Loop Leeuwarden staat in het teken van Dwarsum Heat. De organisatie broekt elektrische autopads en auto's op biobronstof. Het is de 5e keer dat het er een evenement houden wordt. Het aantal deelnemers is nog niet zo groot west. Verleden jaar waren er 4600 kuierders en dravers. Dit jaar verwacht de organisatie meer dan 4000 mensen.